Sporthal De Hongerman en gebouw Scarabée zijn aan vervanging toe. Om het proces van vervanging te versnellen wil de VVD-fractie een initiatiefvoorstel indienen in de gemeenteraad. We vragen toelichting aan fractievoorzitter Gabi Scholder. Waarom heeft de VVD-fractie een initiatiefvoorstel ontworpen voor De Hongerman? Omdat wij als VVD-fractie menen dat wij wat haast moeten maken in deze tijd waarin we het over de herindeling fusie hebben met Zonnebreugel of met Eindhoven. En wat houdt het initiatiefvoorstel in? Het initiatiefvoorstel houdt in dat wij als fractie een raadsvoorstel hebben geschreven waarin wij voorstellen om een nieuwbouw, dus De Hongerman nieuw te bouwen. En dat gebeurt op deze plek? Dat gebeurt hiernaast. Want deze sporthal waar we nu in staan, die heeft een bezetting van zo'n 85%. Dus je moet er niet aan denken dat je tijdens de bouw van een nieuwe sporthal al deze mensen die hier komen sporten, verenigingen, scholen, ergens anders onder moet brengen. Want dat gaat je niet lukken. Nou heeft De Hongerman ook nog als aanhangsel de Scarabée en een soort sociaal-cultureel centrum van Nuenen-Zuid. Ja. Is het initiatiefvoorstel ook daarom? Dat is daarin meegenomen, want wij vinden dat hier in Nuenen-Zuid, De Hongerman, ja, wie kent De Hongerman niet, wie gebruikt hem niet, dat het een sociale functie heeft. En Scarabée hoort daar wel degelijk bij. Dus in het hele plan wat geschreven is, door een adviesbureau staat ook heel duidelijk opgenomen dat Scarabée onderdeel uitmaakt van die nieuwbouw. Is de bedoeling dat het initiatiefvoorstel in de raad van 14 december wordt besproken? Ja, dat is het mooie van een initiatiefvoorstel, dat je met zo'n voorstel kunt komen. Ieder raadslid kan dat doen. En dat betekent zoveel dat je niet de commissievergadering hoeft te doen, maar dat je het rechtstreeks op de raadsvergadering kunt plaatsen. Het feit dat de provincie via de ARRI-procedure de regie in handen heeft ten aanzien van de herindeling, blijkt vandaag ook uit het feit dat ze een enquête hebben uitgeschreven. Wat is jullie reactie daarop? Die enquête die is voor ons ook nieuw, dat de provincie dat doet. Het is wel degelijk, zoals wij daar tegenaan kijken als VVD-fractie, de volgende stap in die hele ARRI-procedure, die voor de inwoners van Nuenen al moeilijk zat is om die te doorgronden. Het is voor ons al moeilijk genoeg. En zo'n enquête maakt dat je ook je inwoners maar eens moet extra oproepen. Laat nu eens werkelijk horen wat je met Nuenen wilt. Wil je zelfstandig? Wil je een fusie met Zonnebreugel? Wil je een fusie met Eindhoven? En het geeft ook wel heel duidelijk aan dat de provincie de volgende stap zet in het feit, en dat is toch een feit, daar zullen we aan moeten, dat Nuenen niet langer zelfstandig kan blijven. En dat wij naar een herindeling fusie toe lopen. Nou, hebben jullie het ook over de kroonjuwelen van Nuenen? Wat verstaan jullie daaronder? Ja, dat heb ik wel eens vaker gehoord. Wat zijn die kroonjuwelen? Want we denken allemaal aan juwelen en dat zijn het ook. Wij denken aan alle verenigingen en hun sportaccommodaties. We denken aan bijvoorbeeld het klooster. We denken aan het cultureel erfgoed van Gogh. We denken aan alle sportverenigingen zoals RKSV. We denken aan de zorg voor de ouderen, voor de jeugd. Dus het is veel breder dan dat en dat hebben wij als kroonjuwelen bestempeld. Nou zullen een aantal Nuenaren zeggen van de VVD-fractie wil nog gauw voor de herindeling geld uitgeven. Ja, dat kan ik me voorstellen dat mensen dat misschien denken. Maar dit heeft alles te maken met die ARRI-procedure waar we in zitten. Het heeft alles te maken met de herindeling fusie. Het heeft niets te maken met welke partner we eventueel samen gaan. Het is zo dat binnen die hele ARRI-procedure wij het risico lopen, en we weten niet op welk moment dat is, maar dat is uiterlijk 15 februari, dat Nuenen onder toezicht van de provincie komt te staan. En dan kun je niet meer zelf bepalen of je bijvoorbeeld een nieuwbouw pleegt voor De Hongerman.